Jezelf 12 uur lang vrijwillig opsluiten in een kooi op de Grote Markt. Dat doen 6 studenten namens Amnesty International. Om de manier waarop Nederland met uitgeprocedeerde vreemdelingen omgaat onder de aandacht te brengen. Volgens Amnesty wordt er niet correct gehandeld en worden deze mensen onnodig lang opgesloten in een detentiecentrum. Ze worden per dag 16 uur opgesloten in hun cel. Dus dat is ja, echt net als een gevangenis eigenlijk. En ze hebben weinig contact met de buitenwereld. Ja, wij vinden dat van Amnesty gewoon niet fair. En er zijn soepelere alternatieven om deze problemen aan te pakken. Naast het vrijwillig opsluiten in een kooi spreken ze ook voorbijgangers aan om het probleem te vertellen. Die voorbijgangers kunnen dan een kaart naar de slachtoffer schrijven om deze een hart onder de riem te steken. Wat hebben zij op de kaarten geschreven? Dat ik ze eigenlijk succes wil in een soms steeds harder wordende wereld en dat ze gewoon moeten blijven vechten voor hun toekomst. Ik vind het een prettige actie, want ik vind dat het best wel over nagedacht kan en mag worden. U heeft een kaartje geschreven. Ja. Wat staat erin? Politiek denk iets na of zoiets van wat je met je medemens doet. En als het jezelf overkomt, ben je dan ook zo blij. Ik heb erop gezet politiek denk eens na. Zo, dat is een hele bijzondere zin. Dus... Meer niet, dat is het. Ja, ik vind het een hele goede actie. Ja, ik moet eigenlijk net een kaartje schrijven, hij is nog helemaal leeg, zoals jullie kunnen zien. Wat ga je erin zetten? Ik heb eigenlijk nog geen idee, daar ga ik nu net even over nadenken. Wat hebben de mensen in de kooi over deze actie te zeggen? Hoe zien jullie de toekomst van deze actie en hoe zien jullie de toekomst van de verdere acties van Amnesty International? Nou, op zich wel positief, want het is wel vaak als Amnesty veel druk uitoefent dat uiteindelijk overheden ervoor zwichten. Dus we moeten gewoon doorgaan en meer van dit soort acties voeren. Dus jullie denken dat dit gaat slagen? Ik denk het wel. Niet misschien per se deze actie, maar dat is gewoon onderdeel van vele acties natuurlijk. Want Amnesty doet dit in heel Nederland. En ik merk dat heel veel mensen heel positief reageren.